door de lockdown is het beeld in deze boekhandel in Burgum heel oors. Je kijkt naar je boeken en er komt gewoon heel weinig reuring in die boeken. Boeken zijn gewoon warm en levendig, maar als ze er niet uit worden gehaald en worden verkocht en als er geen beweging in zit, zeg maar, ja, dan is het eigenlijk net alsof het je eigen boekenkast thuis is. Die blijft ook altijd hetzelfde. Hoewel er geen klanten meer in de boekhandel komen, betekent dat net dat mensen geen boeken thuis krijgen kunnen. Mensen gaan veel meer lezen. Mensen hebben veel meer tijd om te lezen. En ja, er zijn ook zoveel mooie boeken. Dus het was wel even schrikken dat we echt dicht moesten. Maar we zijn wel gelijk in actie gegaan en natuurlijk ook voorbereid. We gaan bezorgen. Ik heb 3 vrouwen in dienst. Zij fietsen door Burgum. En ik doe de bestellingen hier, de telefoon en de mail. Dus het is een hele administratieve romslomp voor een heel klein beetje.